De toverput. Er was eens een weduwnaar die zich heel eenzaam voelde. Hij had wel een lieve dochter, maar hij vond het toch erg moeilijk om zonder vrouw door het leven te gaan. Daarom trouwde hij op een dag met een weduwe die ook een dochter had. Maar toen hij enige tijd getrouwd was, kreeg hij in de gaten dat zijn nieuwe vrouw geen prettig karakter had. En datzelfde gold voor de dochter van de weduwe. Ze lieten zijn eigen dochter van de vroege ochtend tot de late avond hard werken en deden zelf de hele dag weinig anders dan een beetje luieren. Op een dag zat de dochter van de weduwnaar bij de put garen te spinnen. Dat moest ze van haar stiefmoeder, zodat die het op de markt kon verkopen. Met haar gedachten was ze bij haar vader, die zich steeds ongelukkiger ging voelen. Even lette ze niet goed op en daar viel de klos met garen in het water van de put. Eerst wilde het meisje haar vader gaan vertellen wat er gebeurd was, maar ze bedacht dat dat niet veel zin zou hebben. Hij interesseerde zich de laatste tijd niet zoveel voor wat er om hem heen gebeurde. En aan haar stiefmoeder het gebeurde opbiechten durfde ze al helemaal niet. Daarom hield ze haar neus dicht en sprong in het water van de put om de klos met garen terug te vinden. Ze ging kopje onder en raakte daarna buiten bewustzijn. Toen het meisje weer wakker werd, bevond ze zich in een soort tuin met heerlijk geurende bloemen. Verbaasd keek ze om zich heen en zocht met haar ogen naar de plek waar de klos garen terechtgekomen kon zijn. Ze vond hem niet. Even later rook ze de geur van vers brood. Ze stond op en liep in de richting van waar de geur leek te komen. Plotseling werd ze een oven gewaar, waar stemmetjes uit leken te komen. Die riepen: Hey, hallo. Haal ons hier uit alsjeblieft. Anders zullen we verbranden. Het meisje liep naar de oven toe, haalde alle broodjes eruit en legde ze naast elkaar op het grasveld. De broodjes bedankten haar omdat ze hun leven had gered. Maar het meisje hoorde ze al niet eens meer. Ze was snel verder gelopen omdat haar neus vol was geraakt van de geur van vers fruit. Ze liep haar neus achterna en kwam bij een dikke boom terecht. Die hing afgeladen vol met de prachtigste appels. En die appels riepen tegen haar: Haal ons uit de boom, alsjeblieft. Als we nog langer moeten blijven hangen, dan verrotten we. We zijn al overrijp en het is de hoogste tijd. De dochter van de weduwnaar schudde eens flink aan de boom en één voor één kwamen de appels eruit rollen. Op het laatst hing er niet eentje meer aan de takken en lagen ze met z'n allen tevreden op de grond. In koor bedankten ze het meisje voor het redden van hun leven. Maar zij liep alweer verder, op zoek naar haar klos met garen. Plotseling stond ze oog in oog met een lelijk oud vrouwtje. Ze leek sprekend op een heks, vond het meisje, en ze wilde wegrennen. Maar de vrouw hield haar tegen en zei: Je bent toch niet bang voor me, hoop ik? Kom binnen in mijn huisje. Er zal je niets gebeuren. Eenmaal binnen in het huisje vroeg de vrouw of ze haar dienstmeisje wilde worden. Ik zal zorgen dat het je aan niets ontbreekt als jij in de ruil mijn huisje schoonhoudt en vooral mijn kussens en dekens goed uitschudt, want het dons moet als sneeuw op de aarde vallen. Ik ben de koningin van de winter, weet je. Het meisje besloot te blijven, want zonder haar klos met garen durfde ze haar stiefmoeder toch niet onder ogen te komen. Ze deed het huishouden en waste en kookte en schudde vooral de dekens en de kussens elke dag goed uit. Ze kreeg goed te eten, had een lekker bed en voelde zich gelukkig. Maar op zekere dag kreeg ze heimwee en wilde ze terug naar haar vader. De oude vrouw begreep het gelukkig. Maak je geen zorgen, zei ze. Ik ben blij dat je al die tijd zo goed voor me hebt gewerkt. Wacht, ik loop een eindje met je mee. Het meisje en de oude vrouw vertrokken en ze liepen tot ze bij een grote poort kwamen. Toen ze daar doorheen liepen, begon het goud te regenen en het meisje werd er helemaal mee bedekt.
je goed, kind, zei de oude vrouw. Dit goud is je beloning en hier is je klos met garen. Vergeet die niet. Toen sloot de poort zich achter haar en stond ze plotseling weer op de grond bij de waterput, niet ver bij het huisje van haar vader vandaan. Ze was blij weer bijna thuis te zijn en holde het laatste stukje. Thuisgekomen rolde iedereen zowat om van verbazing. Zoveel goud hadden ze nog nooit bij elkaar gezien. Haar stiefmoeder werd stikjaloers en eiste op hoge toon dat ze zou vertellen hoe ze aan al die kostbaarheden gekomen was. In geuren en kleuren vertelde de dochter van de weduwnaar daarop het verhaal van haar avonturen. Toen ze daarmee klaar was, siste de stiefmoeder haar eigen dochter toe. Dat kun jij ook. Toe, pak een klos garen, gooi hem in de put en spring er achteraan. Hoewel ze er niet zoveel zin in had, gehoorzaamde de dochter van de stiefmoeder. En ook zij kwam terecht in de tuin met de heerlijk ruikende bloemen. Maar toen ze langs de oven kwam, waar de broodjes haar vroegen ze uit het vuur te halen, antwoordde ze. Nee hoor, ik brand mijn handen niet aan jullie. Van mij mogen jullie tot as verschrompelen, ik haal geen broodjes uit de oven. En toen ze bij de appelboom kwam en de appels haar vroegen om vrijgelaten te worden, antwoordde ze. Ja zeg, ga een beetje aan de boom staan schudden. Mooi niet, jullie blijven maar hangen tot je een ons weegt. Ten slotte kwam het meisje bij het huisje van de oude vrouw terecht. Ze werd in dienst genomen als dienstmeisje en de eerste dag deed ze haar werk redelijk. Maar de volgende ochtend was het al een stuk minder en vanaf die middag voerde ze helemaal geen klap meer uit. Van kussens en dekens uitschudden kwam niets meer terecht, zodat het nergens op aarde meer sneeuwde. Daar had de koningin van de winter heel snel genoeg van. Ze vertelde haar dienstmeisje dat ze beter terug kon gaan naar huis en ze liep met haar mee tot aan de grote poort. Zo, nu gaat het dus gebeuren, dacht het meisje toen ze daar aangekomen waren. Nog even en dan ben ik rijk. Maar toen ze door de poort liep, kwam er een enorme hoeveelheid pikzwarte pek op haar terecht, zodat ze van boven tot onder helemaal onder de smurrie zat. Daarna stond ze plotseling weer op de grond bij de put. De woede van haar moeder was onbeschrijfelijk toen ze zo terug durfde te komen. Niet overladen met goud, maar besmeurd met pek. Haar leven lang heeft de dochter van de stiefmoeder zich extra moeten wassen. Maar het is haar nooit gelukt om alle pek van haar lichaam af te krijgen.